wat een klapper. Welkom bij de meest succesvolle scootje-podcast van Friesland. Welkom bij Oh, wat een klapper. Joert vanuit Starum. Alweer de 6e wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Ik zet het ITC-klokje weer op 15 minuten. En als die oorgeet, dan is het voorbij. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zit Geertje de Vries. En tweevoudig Olympisch kampioene Marit Bouwmeester. Welkom. Dankjewel. Het is Ladies Day, hè? Ja. Ja, zeker. Dat viel goed, Geertje. Ja, dit viel heel goed. Mooi zo. Wat ik? Nou ja, het is zuiver een beetje onwennig, maar ik sla me er wel doorheen. Dames, eerst eventjes hoe de start. Want van de morgen kwamen we bij de routebespreking. En toen die de wedstrijdleider een beetje geheimzinnig. Hij wou net zeggen welke route erin kwam te lezen. Wat vond je hem daarvan? Ik ging even met mijn broer bellen en die zei, ja, de route is nog net bekend. En toen dacht ik, hem had al de routebespreking gehad. Dus ik dacht, nou, dat is raar. Ja, waarom heb je anders een routebespreking? Ja, maar ik ben er net bij geweest, dus ik weet net hoe of wat de redenering daarvan weer. Maar ik dacht, dat is wel opmerkelijk. Geen route bij de routebespreking. Nee, nou ja, de wedstrijdleider zei van, ik kan het binnen wel bepalen, maar het is veel verstandiger om dat te bepalen als ik daadwerkelijk op het wetter Ja, ben. en hij zei tegen van, dan ken ik nou wel zeggen die en die route. Maar als ik op het wetter ben en ik wil een andere route doen, is dat alleen maar verwarrend. Ja. Dus goed opletten welke vlaggen zetten we op het schip en dan doen we die route. En wat wie toen de reactie van onze conservatieve skippers? Het viel een beetje een oordeel in die vraag. Maar Dan hoef ik volgend jaar niet weer te komen. Nee, precies. Niet te beter. Niet te weten van Akkeren. Maar goed, de skippers hier net wel een vakkar. Hè? Ze wonen heel graag een op- en delbaan. Ja. Mine Gate. Ja, Nou ja. die kregen ze. Die kregen ze. Ja, die kregen ze. En Ja. dat wordt de wedstrijdcommissie ik. Maar die worden dus net van tevoren zeggen ze dat dobben. Nee. Nee. Toen zei dus, want we zien, ik werd together in het radioboordje, Marit. En toen Ja. zei dus van tevoren van, positionering maakt het eigenlijk net zo volle uit. Volle belangrijker bij de starter, maar ze mij gong oerheen. En er wie iemand die dat heel goed begrepen hier. ja, draaien eigenlijk. Oké. Maar het weer een moeilijke dag. Hè? Want het liep eigenlijk, het is natuurlijk hier op een wetter. En het zou er zou best wel wat wien komen. Liet stikje naar rechts, nog meer en wien. Maar die wien liep net helemaal trotte kom. En eigenlijk wat we zeggen, vlak voor de start ging de wien best wel naar links. Dus daardoor weer Akkerem super goed voort op de linkerkant van de startlijn. Maar hier is het eigenlijk Akkerem op de links, Grauw op midden. En Jereveen bij het startskip. En alle drie hier in zijn goede gong, op snelheid, op nul, over de startlijn heen. Ja, en alle drie komen ze hier volgens mij 1, 2, 3. Of in ieder geval, ja, letterlijk 1, 2, 3 bij de bovenboy. En omdat links goed weer Akkerem nog voor. Maar ja, snelheid over de lijn is wel echt de truc, lijkt het. Ja, maar goed. En Grauw, dat is wel een beetje onder de indruk van Grauw, hè? Ja, Grauw zielt het goed. Ja, Grauw voor heel goed en mooie klapjes. Lemmer, wie ik onder de indruk van, want die lieken echt wel een beetje de shifts te varen, de timings goed te hebben. Jan Woord lieken wie ik eigenlijk wel onder de indruk hoe ze nog uit dat eerste cruiserak waar kwam. Maar daarna had ze wel heel volle pech en onhandigheden gehad tijdens de wedstrijd. En zelfs op een tretje in de plak finishen. En zij ben echt gewoon de verliezer van de dag. Ja, eigenlijk al. Ja. Doe hij is mooi praten, toch? Ja, hij woe is net, Siebren. Maar ja, Nee? in goede tijd. Oh, woe die is net? Nee, hij zei hier natuurlijk net zijn volle nochttoon. Nee. Oh, Eigenlijk de nee. boel weer om te zeuren. Nee, Ja. ik denk dat hij wel een beetje chagrijnig weer. Want als ze hierna wat meer verzinnen. Maar ja, als natuurlijk een slechte start was. Best 4 bij de bovenboei. En vervolgens eindigt ik nog als stretchende. Want hij ziet al wat naar achteren. En hij is een hele man die hun oerstuurbert ongeveer bij de laatste bovenboei. Ja, ik snap wel dat je een beetje chagrijnig bent. Maar dat hij die toch te wedstrijd. Ja, ik denk dat meer iets moois zien emoties te mooi zijn hier dan met hij. Nou, dat Om hoop die een ik- goed dat gevoel hoop ik te dan hebben. maar. Ja, denk ik. Maar Ja. ik vind van, als het goed gaat, dan komen we bij een, dan moet ze een interview houden. Jan. En ja, als het een kerel is, dan doet dat ik als het net goed gaat. Zo is dat. Dat brengt me Ja. bij het volgende. Wat is het moment van Geertje? Oeh. Ja, nou, hij is er al Ja. een night-tocht. Ja, want de oranje koeken komt letter, hè? Ja, de oranje koeken komt letter. Die komt letter. Mijn moment is toch een moment in de wedstrijd Ja. dat ik in ieder zie dat Ljouwert net meer in naar luister laai. Oké. Want ik vind het gewoon heel spietig van die Ljouwert, dus er een heel soort voor. En dan wil het gewoon net, dan is zo'n kampioenschap is gewoon een K-kampioenschap voor hun. En van de morgen praat ik nog even met Willem. En toen zei Willem, ik vreeg hem van, slips nog een beetje? Nou, een beetje, zei hij. Ja, hij slipt er haast net van. Nee. Dus dat zit heel jip. En dan just ik dat ze heel tijd, ik tijdens de wedstrijd nog maar die trim ohne gong binnen. Hè, want ze hebben gewoon geen gong in dat scootje, het wol net. Ze klimmen wel 3 keer per wedstrijd in de mest. Ja.
En nou wien ze lijn weer achterom, hè, in de laatste lijn ze. En toen zijn we tot bij de allerlaatste cruiserek dat ze naar voren scoot wien. En ze zijn als het 10 of 9e finish. Jochen, ja. Jochen. Volgens mij weer dat ik wel een beetje door die onhandigheden Ja, van de hele ik. mannen en Dus het dat botsingen hij, en die Ja. die Maar schakellieden. daarvoor lijn ze er ook al voor. Hè? Ja. Dat gebeurt achter hun, die botsen. Ja. Maar Maarten heeft wel eens Virus. een keer zijn Ja. van, dat show je maar weer van, het is gewoon mentaal. Je moet mentaal gewoon echt helemaal leeg wezen, fris wezen, anders kun je net presteren. En bij Willem Zwager is dat dit hier zeker net het geval. Ja, ik weet natuurlijk net wat er speelt. En het is altijd makkelijk van de boetekant commentaar aan. Maar Maar hij is lelijk. Laten we denken, Max half minuutje. Hij is lelijk. En toen ging ik vregen, ben je boos? Nee, ben je woedend? En dan denk ik, oké, maar en dan moet ze natuurlijk eerst net commentaar aan, want de bekende gezichten die in het 14 radioboordje. En dan denk ik, ja, wij doen ons best, dus we proberen mooie West bliert dat er zoveel aandacht is van Omroep Friesland. En dan denk ik, ja, je wil eigenlijk wel focussen waar hij je wel invloed op. In plaats van boos op dit, boos op dat. Maar ja, heel eerlijk, het is spuien vanuit de boetekant. Maar ik denk, ja, boosheid en En presteren, boosheid en presteren gaat net samen. Nou, focus je gewoon op was wokkist te controleren, is maar. En ik zeg ik wel wat onhandige manoeuvres. En ik op grauw begon het al, maar de eerste bobbelton bij een stuurboord een onervaring maatje. Ja, dat denk ik, ja. Oké, als ik lieke kritisch bent op die eigen presteren dan om de wereld om die heen, dan kunnen we daar nou weer praten, denk ik dan. Goed zo. Dan gaan we naar de grote vraag. En ja, Geertje, de grote vraag is natuurlijk, hier is van de Moorn een gebakje bij de route bespreken. Ik hier, ja, doe ik. Ja, zeker. hier Ja, al- ja, ik weet het wel, maar de meesten Ja. die dit nou jaren, die denken van, oh, ik ben heel nieuwsgierig. Ja, Maar ja. het is ja, We hier we hebben alle alle jaren een gebakje. Een stukje oranje koeken en dat wie ik omdat de voorzitter van de commissie Joert Sinjertje viert. Oh ja, en dat is dan weer de zoon van Piet Blauw. Ja. Piet Blauw, die jarenlang hier de wedstrijd lieden. Ja, 24 jaar lang. En doe is hij er mee ophouden. En zijn zoon die is nou voorzitter van de commissie. Hij is net wedstrijdleider. Hè, want dat is dat we die introduceer vereniging werken. Maar hij vierde Joert Sinjertje en dus weer er voor elke keer een gebak bij de koffie. Een heerlijk stukje oranje koeken. Ja, we moet ik komen aan zeggen. bij de verjering. Want Ja. even voor de volledigheid. Er is een gebakje gewoon op ter henne. Die has belenen mij cijfer 8. Er is een gebakje gewoon op Langwaar. Die kreeg een hele hege verjering. Ja. Van de Frieske Jannie van der Heijden. Langwaar Ja, kreeg ja. een 9,8. Ja, maar er komt een rectificatie ook. Ja, er komt een rectificatie. Want? Want ik weer wel heel enthousiast. Ja. Misschien hier ik een heel soort honger en wie het term zal lekker. Maar dus Maar het ik cijfer rectificeer het naar een jongen. een jochen. Ja. Oké. Nou ja, we hebben een mail gekregen van de wedstrijdcommissie van de Veenhoop. Want die zei ze van, Geertje had echt bij u een stukje gebak hoor. Ja. En wij Klopt. missen u zelfs in het gebakklassement. Ja, klopt. Wij hier en ik een stukje oranje koeken bij de Veen op weer een hele lietse stukjes. Oké. Oké. Maar dat je is het waar hoor. Nee, ik heb maar hier hoor. Dus dat, en het smaakt goed. Ja. 7,8. Zo'n 0,8. En dan ook nog eventjes, ja, het is misschien wel een lange rubriek, maar wat er dus ook nog, wat voor cijfer krijgt dan het gebakje van Langwaar? Langwaar? Joert, Starum. Starum. Sorry. Ek en Jochen. Ekkenjochen. Ja. Ex-Equo, mijn Langwaar. Equo, ja. Oké, nou. En dat is, dit weer mijn slagriemen. Langwaar weer mijn crème. Dit weer mijn slagriemen. Maar het weer van een bakker uit Koudem. Hartstikke En goed. dat maakt het dat het een Jochen is, want ik kom uit Koudem. Mooi. Nou, ik en Jochen, we noteren een manje binnen in woord zijn. En meestal Geertje gitter van u dat het gebak dan echt weer kleerstiet. Vind je het een leuke rubriek, maar? Ja, inderdaad. Dat is een beetje als ik bij mijn ouders thuis ben. Die vieren het leven ik altijd maar Ja, een hè? bakje. Ja. Nou ja, dat doet Geertje echt. Ja, Ja, Zeker. ja. Die is met de trein. Nou, dan wist het wel. Dan wordt het led. Dan wordt het led, jullie Starum. Maar goed, de eerste week zit erop. Helemaal eigenlijk. Hè. Ja. We hebben nou echt een volledige week. Ja. Ik pak even de versissings van Geertje erbij, Marit. Ja. Nevens Geertje is Jereveen de absolute topfavoriet. Is dat nog altijd zo? Nou, volgens mij had Grauw die rol oernam. Is die niet heel Denk het goed ook, hè? voor. Maar goed, ja... Je weet er nooit natuurlijk. Het is pas hoe als het is. Maar, Doe iets van een mooi zuiver een beetje zenuwachtig. Ja, ik ben zenuwachtig. Ja. Ja. Ja, want ik denk, joh, het is volgens mij zo'n belangrijke dag. Weet je wel. Er haast 4 wedstrijden in hand en iedereen had al het slechtste resultaat. Maar ik denk, ja, nou ga je al 6 wedstrijden in hand, dan kun je eigenlijk vaak best wel wat zezen. En krijg zo'n wedstrijd op het Iepen wetter. Maar het is grappig, hè, want soms dan denk je, het zit net vol in. Zelfs Nee. op de Veenhoop tegen men zit net vol in en er zit er toch vol in. En eigenlijk, joh, het ook wel weer. Dus ja, het bleef denk ik gewoon super scherp bleef voor alle skippers. Maar ja, dat Grauwde geweldig voor zit. Maar ja, dat snits het super lastig had. Het Ljout eigenlijk net meer mooi doet. Ja, het is al best wel een skifting makken. Dus er ben vooral halverwege de week binnen al dat er een paar scootjes sowieso net meer kunnen winnen. Nou, Nee, dat- precies. Ik denk dat dat de conclusie is, ja. Dat je een beer echt aantal voortstrepen kent. voortstrepen kennen, ja. Ja, en dat ben dus Ljouwert. Ljouwert, die kerst echt voortstrepen. Nou ja, snits ik, denk ik. Oké.
En Jennewoord, nou ja. Jennewoord is dus Jennewoord had nog... nog geen oude loeken. Nee. Dus Nee, die, dat is dus deze. En ze hebben ook de ja. Grine Vlagelutsen, hè, dus dat zou je rijden. Dus ze hebben sowieso 14 punten Ja. nou. Ja. Maar goed, als je nou zorgt naar de regerend kampioen Jereveen, dan zou je toch elke keer dat die heel heeg eindigt je Ja. vanwege die broer. Ja. Maar van die hebben we nog geen enkele die-oefening pakt. Als Jinnig eigenlijk van de favorieten. En Grauw heeft nou al 2 keer een die-oefening Ja. en een plak 2. Ja. Dus die Ja. nog het eigenlijk fantastisch. Ja, ja, Grout doet het hartstikke Ja, goed. Grout doet heel goed. En ik moet zeggen, ik wie er net bij op Langbaar. Ik vond wel dat ik denk, ja, zulke broeken die regels echt wel heel handig, maar die gaan vlag, hè. Dus ik vond dat net per se het meest sportieve ooit wat ik zien heb. Hoe bedoel je dat? Nou ja, ik bedoel, Van Grauw bedoel. stuurbord voorlangs en dan denken, ja, misschien koe het krijg wel. Ja, ik denk, ja, dit is wel heel handig gebroekmaatje van de regels. Persoonlijk vind ik daar wat van. Maar ja, zoals ze het waren, ja, dat is gewoon terechte overwinning en varen ze gewoon heel goed. Dus ze lieten gewoon heel goede dingen zien. Maar ja. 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 Even iemand eruit halen. Daar heb ik nog even aan boord geweest. Andries Brouwer van Langwaard. Ja. En nog 6 wedstrijden hoor. Ja. Hij is 3 keer eens fitje in de eindigen. Ja. Ze hebben het hege beroep haar ze verlen bij wat ze ontspant hier. Ja. Het zit wat dat onbelangrijk net echt mooi. Zit net mooi. Maar Joert een mooi 5e plaats. Hij laken wel. En Ja. hij maakt grapjes. Want de dag wie net goed begonnen met die meedeling dat de hege beroep verleen wie. Maar hij het heel mooi zieltje. Echt Zeker. Prima. Ja. Ja, Ja. het 5e plakje, Ja. toch? Ja. Ja, dat is hartstikke netjes. Ja, Ja, hartstikke heel netjes. net. Ja. Trouwens, wist je, Geertje, wist je wat een jollebroek is? Een jolle broek? Een jollebroek. Nee. Nee, nou heeft die jollebroek nooit hoor, thuis? Nee. Nee, of dat is Jim Bouter zegt. Joert, zal ik even de jollebroek onder? Nee? Nee, ja, ik denk er nooit van je. Maar wat is het? Zat hem hoor. Ja, wat Ik is ben het Sint-Wurg voorbereid. Ik heb hem stiekem nog voor de helft rond de tafel om. Maar wat is een jollebroek, Marit? Ja, dit is gewoon zo'n Een zielbroek. een zielbroek, ja. Oh, oké. Ja. En dat neemt Maar zo een jollebroek. Ik dacht dat het een Fries wit weer, maar nou ik Jim van Jer haakt het idee dat het net zo weer. Ik zit even nooit met mijn vreed, die zou het als de jollebroek aan. Dus ik denk, ja, ik had de jollebroek aan. Oh. Maar nou Jim het zo verbaasd door moet ik het nog even verifiëren. Of wij nou de gekken binnen of Jim. Nou, ja. dat zoekt bij zoet samen wezen Ja, in, hè? ja, Dat ja, zoekt maar niks van Ja, nu. dat ken ik een familiewut wezen, hè? Ja. Dat Maar dat is in principe zo'n zielbroek. Maar goed, je hoort Ja. hier in mijn mond. De kledingkeuze wie je het goed. Perfect, hè? Perfect. Dus ik hoeft Boppe deze podcast hoeft net te staan verkeerde kledingkeuze, maar het bouwmeester. Nee, want Deze keer Beppe maakt net. zich al zwarrig, maar ik jet het goed. Ik denk, nee, een beetje koud van boven, warm van beneden, want het maakt spetwater, maar spetwetter. Ja. Spotwetter. Spotwetter. Spotwet. Maar daar heeft nou de jollebroek hoor, dus daar heeft helemaal geen les van. Nee. Hoe de wind waait Marokje. Hoe komt het manje? Ja, Staren? Nee, steeds ik staren. Wat zijn? Wat zijn? Ja, de wind, het vroor het wat, maar doe is er meer in, maar het vroor het wat, hè? Ja, het we wordt krijgen volle best warmer. Ja, het wordt volle warmer, dus ik kan net zien. Als het heel warm is en de wind zit in de noordhoeken, krijgen we wel wind. En alle orenwindrichtingen wordt denk ik goeie dagen. Maar ik kan dan net heel erg zien, Nee. maar het wordt best wel een stukje warmer. Volgens mij manje nog enigszins oké, maar Ties die waren ze toen vreed, krijgen echt warm simmerwaar. Oké. Dus ik hoop dat er wat wind komt. Als die behaalde oude wieken weer vaak in de noordhoeken, ja, dat wil wel. Want Noord, mooi simmerwaar, dat loekt wel on terug de thermiek. Ik weet net, wil je met nog een cursus meteorologie? Nou, Of nee? nee. Hebben we daar de tijd voor? Ik Maar ben niet dit, al lang kwijt. Ik ben niet al lang kwijt. Ik ken nog wel een leuk historisch feitje. Want Douwe Grauw, die is in het vleugelklassement, Ja. zit hij nou op het 4e plak. Ja. Nou, dat is toch een leuk historisch Ja, dat is feitje. een hartstikke leuk historisch feitje. Voor de meesten die dat thuis mais schreeuwen. Ja, ja. Want hij is Douwe... Oh, nee, we zullen het nooit weten. Nee. De wekker Jit. Daarmee ben we onder van deze podcast. Ik vond het weer bijzonder leuk dat de wierdeste, Marit. Ja. Wanneer ben je er weer? Ja, ik heb bijna missen. Nou, ik ben Toorns de Vreed ben ik weer. Oh, hartstikke ja. mooi. Lemmertwa en Snits. Ja, en de En- andere dagen als supporter. Hartstikke leuk. En Neves Geertje, we pakken de beslissing van Geertje er weer even bij, is de mooiste wedstrijd. En valt de beslissing, die valt... Oh nee, de mooiste wedstrijd die op Starem. Dan ziet ze natuurlijk weer helemaal mis, want dat wie net een hele mooie wedstrijd. Maar de beslissing valt op Snits, zei ze al. Ja, Dat is die en dat beslissing. hoop ik vooral. Ja, dat hoop ik ook. Ja, Dat hoop ik ook. Ja. Nou goed, nou jongens, deze Ladies Day podcast zit erop. Ik vond het nogmaals bijzonder leuk. Wij zijn er natuurlijk manje weer dan vanuit Voortzijn. Graag onthand bij Oh, wat een klapper. Dag.